Goedemiddag allemaal hier in de Grote Kerk op de zondag voor kerst, waarin we voor de 11e keer zingen rond de kerststal organiseren. En dan zou ik willen vragen of Deke Smeets de middag wil openen. Een gedicht van Michel van der Plas om te openen vanmiddag met de titel De Stal. Ik ben de stal. Ik sta onder de bomen, nog altijd van het wonder na te dromen. Ik was al oud, je gaf geen cent voor mij. Een lelijk ding, je liep me zo voorbij. Ik was maar arm, bouwvallig en vol kieren. Ik was alleen nog goed voor een paar dieren. Een luie ezel of een zieke os. Het lekte door mijn dak en mijn deur zat los. Er lag wat nat oud stro in een paar hoeken en verder viel hier echt niets te zoeken. Maar in die nacht, in die ene nacht, ben ik opeens door wonderen bedacht. Werd ik een huis dat koesteren mocht, verwarmen en mensen even arm als ik omarmen. We werden samen onuitsprekelijk rijk, op deze aarde een hemeltje gelijk. Stond ik in het licht van 1000 nieuwe sterren, kreeg ik bezoek van heinde en van verre, hoorde ik liederen van lof en prijs en had ik marmer aan als een paleis. Ik ben de stal. Ik sta onder de bomen. Ik heb het wonder naar mij toe zien komen. Ik zie eruit zoals ik vroeger was. Een arme bouwval in verwilderd gras. Maar ik straal leven uit naar alle zijden. Ik ben het mooiste huis van alle tijden. Ik wens u een mooie middag toe en dank vanaf deze plaats al bij voorbaat de dekanale koorkring voor het weer opstellen en opzetten en organiseren van deze middag waarin we al rond de kerststal samen mogen zijn. Dan wil ik nu graag even Ernst Kruisberg uitnodigen en dat we beginnen met een samenzang, Wij komen tezamen. Ik zou u willen vragen of u er even bij wil gaan staan.
Amen.